Hey, de papa. Oh. Jullie hebt de bal afval niet. Hij heeft niet een baba niet. Hij heeft. Zo, daar was er achter. Zie je? Baby. Zie je oomlijk, hè? Ja, maar niet daaien. Is. Weet. Kijk, die kopje is daarachter. Ik weet nog niet. Nee, draai je niet, nee, baby. Nee. Ik word maar Nee, hierdie ene. Hallo. Maar is dat opa? Hallo, hoe gaan het? Hallo, jouw How's grandchild it? is daar. Is het? Looks like he's talking to you. Geniaal. Hoe gaat het uit? Eeuw. Jouw grandchild is daar. Jouw grandchild is recht daar. Wil je jouw grandchild zien? Wil je jouw grandchild zien? Zoek je jouw grandchild? Zoek je jouw grandchild? I guess this is Neo.